Ik denk dat vandaag meer dan ooit bedrijven jarenlang gefocust hebben op hun core back-end processen en ERP processen en dat zit goed. Maar dat vandaag het grote vraagstuk is dat ze nog hun klanten niet goed kennen en dat ze daardoor echt moeten focussen op die customer experience. Dus hoe kan ik mijn klant beter leren kennen en hoe kan ik daarop beter reageren aan mijn sales en dan ook je back-end processen daarop ageren. Niks is meer frustrerend dan een mail krijgen die er eigenlijk niet toe doet, maar hoe leuk is het om iets te krijgen dat echt is van, ah ja, cool, dat ben ik wel. Dus we zijn gewoon geworden aan die customer experience en aan die persoonlijke band. Dus meer dan ooit groeit dat ook door in B2B, wat willen we in onze professionele wereld ook persoonlijk behandeld worden. Dat groeit gewoon door naar een B2B, want we ageren meer en meer net zoals in onze privéwereld, reageren we zo in onze professionele wereld. Elke inzicht start met inzicht in uw data. Daar begint het mee, want we hebben heel veel data, er is heel veel beschikbaar, maar het centraliseren daarvan, dat is vandaag de complexiteit. En eens dat je dat op de juiste plaats is, kan een salespersoon of iemand binnen de salesorganisatie zich echt focussen op het juiste te doen op het juiste moment. Niet te onderschatten van waarde zijn ook uw serviceprocessen en dat allemaal samenbrengen ook in uw marketingproces, want uw digital marketeer wil met al die data-inzichten echt aan de slag gaan om zo'n die persoonlijke experience naar uw klant te gaan boosten. We luisteren naar de challenges of de problemen van onze klanten en we proberen een antwoord te formuleren met het systeem. Maar echt ook eerst dat proces samen te gaan ontwikkelen van, ja, maar wat doen jullie? En dat eerst ook goed dat wel te challengen, maar is dat wel echt zo? Is dat overal zo? Want we willen ook processen uniformiseren, maar hoe meer dat je uniformiseert, hoe gemakkelijker dat ook zal zijn om je IT-oplossing daarop aan te passen en ook echt binnen je organisatie gestroomlijnd te kunnen werken.